Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Dames en kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal, een van harte goedendag. Dit is het programma Cultura TV Actueel en Ra is voor u op pad. Pardon. Ik ben op pad voor u gegaan in Paramaribo en gaandeweg kom ik een paar mensen tegen die ik spreek en die ik vragen stel over hun reden van aanwezigheid in Paramaribo. Sommigen wonen hier, anderen zijn op vakantie. En het is vakantietijd, het is december. En u weet dat de bevolking van Suriname 2 maal zoveel wordt in december als dat het normaal is. Cultura TV heeft zich dus tot taak gesteld om een beetje te voelen hoe het nou precies zit met de mensen die hier naartoe komen. Eén ding moet me van het hart. Vroeger, kersttijd in Suriname, dan hoorde je tegen deze tijd van het jaar 15 december alleen maar kerstmuziek. De stad was fantastisch versierd. Het was mooi. Het was een belevenis. Het was happiness. Je voelde je gelukkig. Je voelde je fijn. Je zorgen vielen van je schouders af. En Suriname was the place to be. Ik mis dat. Maar dat is een persoonlijke mening. Misschien missen anderen het niet. Ik weet het niet. Suriname wordt aan de ene kant mooier, waterkant, schittert. Aan de andere kant worden dingen minder. Maar dat is de mening van Ra Pengel, zoals ik heet. Maar dat wist u al. Ik ga nu naar 3 fantastische dames die tegen het lijf bent gelopen. Ze komen uit het buitenland. Ik denk Amerika, Abu Dhabi of elders. Ze gaan het zelf vertellen. Ja. En ze heette Joni, Mau Mau, wat een mooie naam, en Alma. En Alma is de meest spraakzame van het groep. Maar ze is zeer getalenteerd, die Alma. Omdat ze met een naald, garen en een lapje wonderen kan verrichten. Maar daar wil ik het vandaag niet met haar over hebben. Ik wil het hebben over hoe ze Suriname ervaren. Hier zijn deze 3 fantastische prinsessen. En kijk ze groeten. Ik hoop dat ik ze goed in beeld heb. Ik zie dat Alma zie. Alma, Miss Assertief. Ze is gewoon naar mijn camera gegaan, want ze vond het niet. Fantastisch. Joni. Yes. Goedendag. Goedendag. Hoe gaat het? Het gaat prima. In het Suriname? is fantastisch hier. Ja, hè? Yes. Het weer? Het weer is fantastisch. De vogeltjes? Ondanks de regen. Ja. Ondanks de regen? Ja. Ja. Vogeltjes, alles. Ja. Ik ben naar Suriname gekomen om de winter te ontvluchten. Om de winter te ontvluchten? Om de winter te ontvluchten. Oh, goed. En toevallig is het nu kerst. En dan gaan we oud en nieuw op meemaken. Maar alleen maar leuk. Het is een goede reden om Nederland te ontvluchten, hè? De winter. De winter Ja, ontvluchten, zeker. Nederland te verlaten. Zeker. Mau, prachtige naam. Ja. Goedendag, wees welkom. Hoe gaat het? Ja, goedemiddag, goedenavond, goedemorgen iedereen. Ik ben Mau Rentverum, dus bij deze ben ik een vlogger ook. Maar bij dit, ik ben naar Suriname gekomen met een aantal redenen. Niet omdat ik de winter wil ontvluchten, ook voor zakelijk een onderneming ben ik ook naar Suriname gekomen. Suriname vind ik prachtig. En ja, regen of geen regen, ik ben de straat op.
vogeltjes buiten. Oh my god, ik ben er helemaal weg van. Ik zal je vertellen, bij dit, ik kreeg een berichtje van om dit te doen. Dus mensen, we gaan gewoon even kijken wat het allemaal gaat worden en wat wij ondervonden hebben hier in dit leven in Suriname. Maar weet, Suriname is een perfect land om te zijn. En in ieder geval, het weer is prachtig. Dus ik geniet ervan. En hallo, I'm here. Het is een echte vlogger. Ja. En daar hebben we onze Tragatsé. Deze vrouw heeft de eigenschap om mensen bij elkaar te kunnen brengen. Alma, goedendag, hoe is het? Hallo lieve kijkers. Alma Eira hier. Ik ben al een paar jaar met Mart onder andere. Mart Radio, ja, correct. En heb ik een paar programma's gedaan. En ik ben nu eigenlijk een beetje achter de schermen. Ja. En ik hou me bezig met het maken van een heleboel kleren. Ja. Koto's, Bigi Koto, Ja. Chin Koto, Ah, kimona en dat soort dingen. Geweldig. Erg leuk. Ja, pas op met mijn microfoon dat je het Nee. niet stuk slaat. Dat zal ik zeker niet Nee. doen. Nee. Maar waarom ben ik hier? Nou, zeker vanwege het weer. Want om heel eerlijk te zijn, ik heb er eigenlijk wel een beetje hekel aan de winter en de kou. Dus als ik enigszins mezelf kan moven naar een ander land, dan doe ik dat liever. Ja. Dus ik ben heel graag hier. Naar een ander land, dan doe je dat liever. Liever in Suriname natuurlijk, Oké. maar het eten is altijd goed. Ja, Af en toe een beetje een buitje, maar Ja. dat vind ik helemaal niet erg. Nee. Maar het is gewoon lekker thuiskomen. Dat vooral. Prachtig. En toch ben ik benieuwd en nieuwsgierig, weet je. Ik kom ook graag in Suriname. Ik ben een plantagejongen. Ik ben geboren op Onverwacht in het district Para, in de Bush. Ik ben een bosjesmannetje. En dat vind ik hartstikke fijn om er te zijn. En toch ervaar ik een paar dingen in Suriname die me absoluut tegenvallen. Maar ik wil weten hoe jullie dat ervaren. In de winkels bijvoorbeeld. Ik heb niet altijd het gevoel, Alma, Momo en Joni, dat ik met open armen word ontvangen van kom hier kopen, we verkopen de beste dingen, wees welkom. Is dat een persoonlijke ervaring die je kunt verwaarlozen? Of wat vinden jullie daarvan? Hebben jullie ook een ervaring dat je denkt van, jongen, ik wil me weer welkom voelen, ontvang me warm. Ja, ik eigenlijk, als ik het heel eerlijk mag zeggen, als je in de winkel komt, nou ja, misschien omdat het een Europese mentaliteit is, dat weet ik niet. Maar goed, ik vind van, als je in een winkel komt, is van, je komt de mensen tegemoet. Goedemiddag, met een smile in je gezicht, weet je. En dan, ik zeg van, laat de mensen gewoon eerst even rondkijken. En dan heb je het gevoel dat je aanwezig mag zijn. Weet je, een compliment geven van de mensen van oké, het staat je goed of wat weet je, maar laat het ook niet staan en ga niet hangen aan dingen, weet je, aan de rekken of een beetje ongeïnteresseerd naar je klanten kijken, weet je. Gewoon een smile in je gezicht zal ik zeggen, je trekt ook de mensen aan naar je toe, waardoor je een vriendelijkheid naar de mensen geeft en ja, de ruimte ook geeft. Dat is mijn mening. Ja toch, ja, goed Ja, zo. ja. We hebben het gehoord, Alma. Ja, nou, er is heel veel vraag naar personeel, hè? Winkelpersoneel, dat zie je. Bijna op elke winkelruit staat er ook van personeel gezocht. Gisteren, heel toevallig, gisteren was zondag. En daar zag je op een gegeven moment, de binnenstad was praktisch dicht. Maar de winkels die er open waren, heel toevallig ben ik in een van de winkels gegaan, er waren 2 jonge meiden. Maar je ziet, ze zijn jong. Die ene hing, die andere was met haar telefoon bezig. En wij waren wel gericht op zoek naar iets. En de baas van die winkel, dat is natuurlijk een Sneezie, die maakte waarschijnlijk een opmerking. Dus die ene die eigenlijk gewoon een beetje aan het hangen was, die kwam al gelijk in actie. Maar ja, die mensen zijn jong, dus ja, kan je het ze kwalijk nemen? Ik weet het niet. Ik denk het wel, Joni. Ja. Kan je het zo kwalijk nemen? Omdat ze jong zijn en hangen en aan de telefoon is geen professionele houding. Het is geen professionele houding en dat ze jong zijn, dat moet niet een belemmering zijn dat ze goed hun werk moeten kunnen doen. Maar wat ik ervaar inderdaad, is dat
in veel winkels is men heel ongeïnteresseerd. Ja, En wat ik niet begrijp in veel winkels is dat het personeel hun telefoon bij zich kan houden. Ja. Waardoor ze de hele tijd met hun telefoon bezig zijn en Ja. niet met de klanten. Ja. Maar ik ervaar ook in de afgelopen jaren dat er wel iets gedaan is aan klantvriendelijkheid. Oké. Want ik merk vooral bij Chinese winkels dat ik toch wel aardige Chinezen tegenkom. Oh, oké. Vergeleken met jaren geleden. Oké. Dat ervaar ik wel. Oh, dat vind ik fijn om te Ja, horen. dat valt me gewoon op. Misschien ben ik te streng, lieve kijkers en luisteraars. Het is niet overal dus dat je... Nee. Het is Nee, niet overal. dat is niet overal. Het is Nee. niet overal, maar het Nee. valt wel op dat ze dus hun telefoon veel in hun handen hebben. Ja, heel vaak. En daardoor zijn ze afgeleid en of echt met die telefoon bezig in plaats van met de klanten. Of je komt in een winkel, ik zou zeggen een Kirpelani in de stad, of je hebt een Armada in de stad. Mogen we geen winkels Nog noemen? één, nog opnoemen, dat Nee, mag. ik weet geen namen meer. Gunst. Maar een daar- Beirut Bazaar of zo? Nee, die maar, heb je nee, ook. maar expliciet die winkels hebben zo juist veel personeel, Ja. waardoor je het gevoel hebt van die mensen hangen daar gewoon. Er zijn te veel mensen weer in de winkels. Zo. Ja. Nou, kijk, voor de minister van Handel en Industrie zeg je iets belangrijks hier. Je zegt te veel mensen in die winkel, Johnny. Te veel. En men vindt de ambtenarij is al te veel. En nu in de particuliere sector, dus de winkels te veel. Waar gaan die mensen zetten dan? Die mensen, die moeten werken. Mensen moeten werken, maar dan moet je ze ook werk geven om te doen. Ja, en je precies. moet Dat wilde ze, ik net en je zeggen. moet ze instrueren van dat ze bepaalde werkzaamheden moeten doen. Ja. En als je ze gewoon in een winkel neerzet van ja, je moet voor me werken van 8 tot 5 en je zegt niet wat ze moeten doen, Ja, dan dan doen gaan ze ook maar hangen. wat. Maar dat geldt ook in de hotelketen. Ja. Dat ervaar ik ook hier ook. Deze plek waar ik ben, nou een toplocatie, kan niet anders zeggen. Maar ik merk wel dat als je bijvoorbeeld naar boven gaat om te ontbijten, dit is dan inclusief ontbijt, dan is het wel zo dat dan krijg je een menu. En wat ik dan mis, en dat heb ik ook aangegeven, ik ben in Suriname. Dan wil ik eigenlijk 's morgens beginnen met een jus d'orange of een marcousa sap of wat. En Een local sap. Gewoon Ja, een lokale sap. ja. Een lokale sap. Ja. En een stukje fruit van het land zelf. Fruit Een van het land, ananas, ja. een Ja. papaya. Ja. Weet je, Precies. daar begin ik gewoon mee. Dat Ja. miste ik gewoon. Ja. Wat ik nog meer mis is dat ze, ja, of ze hebben dat niet meegekregen. Ze hebben op een gegeven moment bestek hebben ze het andersom gezet. Nou, ik heb echt 5 dagen lang heb ik gewoon gezegd, joh, doe het even andersom, want dat staat gewoon niet. Dat staat even wat beter, weet je wel. gaat er niet. Ja. Wat nog meer, ze hebben hier witbrood. Een heleboel mensen hebben bijvoorbeeld eten bruinbrood. Nou, ik weet niet of ze het. Vandaag pas heb ik bruinbrood gezien. De meeste mensen uit Nederland, wij Surinaamse mensen, we zijn meestal niet zo opgegroeid met melk. Maar ik denk als je een paar Nederlanders hebt, dan melk bij het ontbijt, weet je wel. Wat nog meer? Wat mis ik nog meer? Ze hebben een Amerikaans ontbijt. Nou, het was niet om naar huis te schrijven. Dat was geen dat heb Amerikaans ik. ontbijt. Nee, dat was geen. Ik weet niet wat het was, maar ik zie bij Lala, hè. Dus Oh ik denk, my dat gosh. gaan we niet eten. Ik vind aan de ene kant, kijk, als je over hotelketens hebt, dan denk ik dat men ook over na moet denken over de Amerikaanse breakfast, weet je Over de wel. kwaliteit Of ook. de kwaliteit wat je geeft. Of het een luxe is, of het een loopbuffet is, of wat van ook, weet je. Maar daar moet men zeker rekening houden. Wat ethiek betreft, is van oké, de winkels, kijk, als je een ethiek hebt, moet je dat kunnen leren hoe je met mensen om moet gaan. Hoe je klanten binnen kan hebben en de manier hoe je in de winkel je presenteert, snap je? En het sloomheid, dat vind ik eigenlijk een beetje ook ver gezocht. Want als je gaat zeggen van, sorry hoor mensen, want ik kijk dan niet, ik kijk de andere kant op, sorry. Waardoor als je zegt op een Suriname is aangewezen op zijn Amerikaans, dan zeg ik dan als je het op zijn Amerikaans doet, of Europees, of noem maar op, probeer dat die essentie ook erin te brengen. Want als je die essentie er niet in brengt, om Suriname op te liften naar boven. Want Naar een kijk, hoger level. naar een hoger level is dat in ieder geval je klantvriendelijkheid. Als je hier zou komen en ik kom bij de bar,
Die dames zitten zo nonchalant en ongeïnteresseerd naar iemand kijken. Ik weet niet hoe ik die blik moet vertellen hoe de waarneming op dat moment voor mij is. En als je mensen ziet aankomen in de winkel of je ziet aankomen of zo, zeg gedag. Zeg je die gedag. Want het is jouw visitekaart. Jij bent degene die de visitekaart is voor het bedrijf. Jij bent degene die het bedrijf oplicht. Want als jij dat niet doet, hoe ga je het bedrijf verder promoten Ja. of hoe dan ook. Snap je? En dat zijn heel erg belangrijk. En wat ik wel het een en ander, kijk, het hangt er vanaf misschien per persoon hoor. Het is want als ik ergens bij een instantie kom en de duidelijkheid en de onduidelijkheden is vaak een beetje een miscalculatie. Want als iemand je zou moeten helpen om je duidelijk uit te leggen bij welke loket je zou moeten zijn, is het echt een triest geval. We weten van als je iets moet bestellen, je moet iets aanvragen en je weet dat je hier moet aanvragen en vervolgens moet je dan daar naar het andere loket gaan om te betalen. Nee, dan kom je bij het ene loket. Nee, zeggen ze nee, je moet naar een ander loket gaan. Dan denk ik bij mezelf, wat is nou het cruciaal, het moment waar men er niet aan denkt van hoe efficiënt. Efficiënt is zo heel erg belangrijk. Ja. Efficiënt is zo belangrijk dat je eigenlijk het moment dat je iets gaat doen, dat het efficiënt kan lopen. Dat je niet van de hak naar de tak gestuurd kan worden. Want het geeft zoveel irritatie. Want je weet van, als je als 's morgens vroeg al bijvoorbeeld al om 7 uur of 8 uur bij de CWB bent, dan sta je zo lang in de rij. Dan is het de ene rij niet, dan ga je naar de andere rij. En dan vervolgens ben je hier binnen. Nee, je moet weer naar buiten gaan om iets te doen, om iets op te halen. Mensen, hoe logisch en de redenering is dat voor mij in ieder geval van, ook al ben ik een Surinamer mensen, nemen jullie mij niet kwalijk. Het gaat om de logica. Want al kom ik uit Nederland hier naartoe, het is van als Suriname het Europees of het Amerikaanse styling moet nemen, dan vind ik echt waar dat de bedrijven hun mensen moeten gaan omscholen of gaan bijscholen om een betere presentie te zijn. Want zonder die scholing. En ten derde is van hoe je met mensen praat. Het zegt van het is hoe je de presentie, dus het is hoe je hoe zeg je dat? Het is de toon die de muziek zet. Precies, dat ik kwam niet terug. En dat is waar men is geen cruciaal. rekening, dat is waar men geen rekening mee houdt. En dan denk je mezelf van, oh my god. Maar aan de andere kant, dan kom ik mensen wel tegen en dan zijn ze dat moment wel vriendelijk naar me toe. En dan, mevrouw, waarmee kan ik u helpen? Dan zeg ik, ja, dat en dat heb ik nodig of zo. Nou, dan leggen ze uit dan dat. En dan is dat hetgene. Maar soms moet je echt gaan zoeken. En dat vind ik soms een beetje lastig. Of je wat van de hak naar de tak gezoekt. En dat vind ik ook lastig. En tenzij ik, want nu tegenwoordig, wat wordt er gedaan? Je moet je visum en je e-visum moet je via internet. Waarom kan de CBB dat niet via internet ook laten aanvragen dat je een rijbewijs, een uittreksel of wat dan ook, via internet kan doen? En dan hoef je het alleen maar via, als de mensen het kunnen betalen, dan kunnen ze het ook via internet betalen. Dan is het enige wat je hoeft te doen, is naar het bedrijf gaan en je document ophalen. Zo moeilijk is het ook weer niet. Snap je? Ik denk mezelf, om logica, om minder werk te hebben, dat mensen te lang in de rij hoeven te staan. Ik vind dat de regering hier best wel ook hier aan mag gaan denken. Want als wij een visum vanuit Nederland moeten aanvragen dat zoveel energie kost, ja, dan vind ik dat Suriname dit in ieder geval echt hier aan mag gaan werken. Echt waar. Oké, ik kom even erop terug. Ja. De regering is nu Joni. bezig met de visumdingen. Ja. Dus als het goed is, dan hoeven we binnenkort geen visum meer aan te vragen. Dat stukje zal gedekt moeten worden. Aan de andere kant, ik geef je helemaal gelijk, de bedrijven moeten hun mensen opleiden. Ik heb wel al gemerkt dat er bepaalde bedrijven zijn die daar wel al mee bezig zijn. Als je naar KVK gaat hier in Suriname, perfect. KVK, Kamer van Koophandel. Kamer van Koophandel, perfect. Je komt binnen, wordt vriendelijk geholpen, je weet precies naar welk loket je moet gaan.
Binnen no time ben ja. Nou moet ik wel wat vragen stellen hierover hoor, Joni, Alma en Momo. Want ik heb op straat gehoord, Cultuur TV gaat op straat, gaat naar de mensen toe. En ik heb ergernissen meegemaakt dat mensen groen, geel, blauw en oranje werden van ergernissen. Omdat ze in een kantoor CBB of een andere kantoor waterleiding. Maar dan, je geeft het goed aan, de kantoren van de overheid zijn ergerniswekkend. Alle kantoren van de overheid is het echt, daar zitten mensen en als van bovenhand nou de mensen gestuurd worden van hoe ze zouden moeten handelen, dan zou het wel lopen. Van bovenuit Van aansturen. bovenuit moet het aangestuurd Ja, worden. hoor, klopt. Van hoe gaan we met de mensen om? Hoe kunnen we efficiënter mensen helpen? Hoe kunnen we efficiënter de klanten, klantvriendelijk te woord staan en dergelijke. Dat wordt bij de overheid niet gedaan. En bij die kleinere kantoren, gewoon particulier, dus gewoon bepaalde kantoren, dan kunnen ze het wel. En dan kunnen ze ook met computers werken. Ja, Waardoor alles Precies. veel makkelijker gaat. precies dat. Ja. Ja. Ja, dat begrijp ik dus gewoon niet. De overheid doet gewoon niets met zijn mensen. Ja, maar het is een gemiste kans. Ik heb binnenkort een gesprek met bijvoorbeeld de minister van Binnenlandse Zaken, Die heeft heel veel werk. meneer Marinus B. Die heeft heel veel werk. Oké, ik zal het Ja. ter berde brengen. Ik weet dat ze kijken naar Cultuur TV Internationaal, maar ik zal het ook ter berde brengen wat jullie hier allemaal zeggen. Want het is echt een klacht die ik hoor op straat. Mensen gaan voor een rijbewijs, mensen die nog geen Voor verblijf of paspoort. paspoort hebben. Ja. Die moeten hier hun rijbewijs laten vernieuwen, papieren laten maken. En die mensen die worden 20 jaar ouder als ze op die kantoren gaan. Ja. En naar buiten komen helemaal soms gefrustreerd vanwege Het is voor ons, onprofessionele. voor ons is het een crime, omdat we weten wat het is om klantvriendelijk geholpen te worden en efficiënt geholpen te worden. Voor de locals is het een loperij waarbij ze het op een gegeven moment zelf opgeven. Waardoor dingen daardoor voor hun ook vertragen. Want als jij een paspoort moet aanvragen en jij bent in Paramaribo, je bent ingeschreven op Saramacca, dan moet je dus helemaal naar Saramacca. Dan zegt Saramacca van, vandaag werken we tot 11 uur. En dan, Serieus? ja, vandaag werken we tot 11 uur en je bent er om half 11. Ga niet uit beeld hoor, blijf in Ja, beeld. en je bent er om half 11, dan helpen ze je niet. Dus dan moet je weer terug. Dan moet je een andere dag moet je zorgen dat je op tijd daar bent. Dan ben je er, dan word je geholpen, dan wordt er heel netjes ook tegen gezegd, ja, u kunt over 2 of 3 dagen kunt u het weer opkomen halen. En dat bedoelde ik, en dat bedoel ik. Kijk, en juist in tegendeel, want als je het via internet aanvraagt, ja, je vraagt het aan, je vraagt het aan. En op het moment dat je het aanvraagt, het is hetgene wat je hoeft te doen. Je datum heb je afgesproken om het op te halen, dan is het klaar. Is dat klaar? Het is klaar, dan hoef je er niet heen te gaan en dan moet je over een week of langer komen. Nee, het is een onlogische situatie. Echt waar. Oké, ik ga zo naar Alma toe hoor, want ik heb vragen zat hè. Jullie hebben wel haast, jullie hebben een beetje tijd voor me ingeruimd. Ik stel het bijzondere prijs dat jullie dat gedaan hebben. Ja. De president van het land is een vrouw, mevrouw Jennifer Geerling-Simons. En ze is bezig om echt aan de weg te timmeren om dingen in place te brengen. Ze praat niet over diaspora, maar ze praat wel over landgenoten in het buitenland. En als ze dit hoort, als jullie een advies zouden mogen geven aan de president van het land, deze mama Jenny, zoals populair genoemd wordt. Wat zou dat advies zijn? Wat zou ze moeten doen? Zou ze meer mensen uit de diaspora, uit het buitenland, naar Suriname moeten uitnodigen om te helpen? Of denk je, nee, leid de mensen hier in dit land op? Leid de mensen hier in dit land op. En En begin dan- bij jouw ministerie, begin bij de ministeries en dan werk je langzaam naar beneden. Mocht je hulp nodig hebben, mag je ook alle hulp vanuit het buitenland gebruiken. Dat kan, Ik maar heb- ik geef jou het woord. Ik heb een andere mening. Alma, Ik denk graag. dat je de wijsheid, dat je die eerst moet vergaren. Dat je een bepaald plan moet hebben. Als je een bepaald plan hebt, dan kan je de mensen die op diverse directoraten werken,
kan je die instrueren van zo wil ik het hebben, zo wil ik het hebben. Je kan de mensen niet alleen uit Nederland halen, maar uit diverse takken van regionen kan je ze halen. Amerika, ik noem maar wat. Misschien uit China, hè? Laten we eerlijk zijn. Bij wijze van spreken, nee. Het is niet alleen omdat die Chinezen hier komen en hun eigen handel doen, maar je kan ook die wijsheid van hun maar die taal is een barrière. Ja, maar ja, daar moet je niet naar kijken. Dat denk ik. Okay. Maar die wijsheid je moet eerst een plan van aanpak hebben en dan moet je de mensen opleiden. Je praat bijna als een politicus. Nou, dat valt wel mee. Maar ik denk dat dat de beste methode is inderdaad. Het is een hele goede methode. Alleen, er wordt al gebruik van gemaakt. Het wordt alleen niet toegepast. Zo. Ja, omdat er een hoop corruptie ook heel erg bestaat in dit land, zal je op een gegeven moment een heleboel tegenslagen hebben. Ik denk dat als je een hele sterke Jenny hebt en die zegt van luister, we gaan dat stukje corruptie gaan we gewoon we gaan het indammen. We kunnen het natuurlijk niet helemaal indammen, maar daar waar het kan, gaan we het indammen. En dan vervolgens wel dusdanig de informatie niet uit beeld gaan, uit het buitenland halen om ons te scholen. Mag ik daar even invulling geven? Kijk, jouw mening is, hier ben ik ook helemaal eens. Van jou ben ik ook eens. Maar wat mijn mening betreft is van, ook al zou je de mensen vanuit het buitenland naar hier halen om een plan te maken. Weet dat wij Surinamers een mentaliteit hebben dat wat eigenlijk, ook al zou je iemand iets leren, een eigen wijsheid dat de mens heeft, is best moeilijk. Ja. Want wat ga je krijgen? Wie ben jij om me die wou ik net uitleggen? zeggen. Wat kom jij me uitleggen? Hallo, maar weet van, als je het beter wilt doen, is het heel fijn om van elkaar te leren. Want als je van elkaar leert, staat er een deur voor je open. Het is zo amazing dat wat je kan krijgen. En daardoor, als je samen die eenheid kan hebben, kan je door één deur gaan. Maar als dat stukje niet open staat, wij als Surinamers, ik ben een Surinamer, maar ik ben naar Europa gegaan om te kijken hoe de mentaliteit daar in Europa is. Ik ben daar naartoe gegaan, ik ben als jong meisje daar gegaan. Maar gezien hoe de situatie daar in Europa is en gezien de situatie hier zo is, wil het nog niet zeggen dat het niet kan. Het kan heus wel zijn en we kunnen het echt maken. Maar buiten dat, tante Jenny, mama Jenny, presidenten, ik wil u van harte feliciteren en ik wil u heel veel liefde en kracht toewensen, dat alles wat u in uw gedachten, alles wat u in planning hebt, dat het u ook goed mag gaan en dat het jaar een succesvolle jaar af mag sluiten en het nieuwjaar een goed begin mag zijn voor u. Alsjeblieft. Ik denk, ja absoluut, ik denk dat mevrouw Jenny, president, daar een hele goede rol in speelt. Die kan vervolgens als een leidinggevende van het land, kan ze zeggen van jongens, ik dul deze mentaliteit, dul ik niet. Ik wil gewoon dat jullie, dit is het plan wat wij uit gaan voeren. En alle mensen, als je daar niet tegen kan, of je gaat daar, je trekt je Harry Lip, bij wijze van spreken, om het even op zijn Surinaams te zeggen. Ja, dan is daar geen plek voor jou in deze samenleving. Ja. Precies. Maar daar speelt de president wel een hele goede rol in. Dat denk ik. Ja, oké. Fantastisch. Adviezen aan de president van Suriname te over. Ik ben begonnen natuurlijk om te zeggen wat me opvalt. En ook te praten over het feit dat ik ervaar nu dat kersttijd vroeger veel duidelijker voelbaar en zichtbaar was in Suriname. Vergis ik me daarin? Het is een economisch moeilijke tijd. Het is een economisch moeilijke tijd. Niet iedereen heeft meer geld, zoveel geld als... Wij uit het buitenland, wij brengen het geld. Laten we eerlijk zijn. Al die bandjes die in Nederland spelen, die komen allemaal rond de kerstdagen. Komen ze naar Suriname. De ene begint met 500. Voordat je Ipingi Ai, dan is het 750. Ik heb vandaag een kaartje gekocht, 1000 SRD. Alsjeblieft. Ja, weet je...
de hele maatschappij is eigenlijk gebaseerd op de Nederlanders die uit Nederland naar Suriname komen. Die kunnen dat betalen. De lokale mensen kunnen dat niet eens betalen. Ja. Laten we eerlijk En zijn. dat vind ik eigenlijk wel jammer. Dat is jammer. Want in wezen, juist die mensen mogen best wel ervan genieten. Absoluut. Als ik een boom met geld had, hè, mensen, dan had ik jullie allemaal uitgenodigd bij deze. Maar helaas moet eigenlijk de regering hier aan gaan werken om het geld gaan devalueren, of hoe ik het zeggen moet, dat in ieder geval de bevolking ook van het leven mag genieten. Want het leven is veel te kort. Ja. Dus, En te duur. en te duur. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tambum fui ala. Laten we zeggen dat ze het geld niet moeten devalueren, want anders hebben ze een economisch probleem. Maar ik begrijp wat je bedoelt, dat ze het dusdanig betaalbaar moeten maken. Precies, Ja. precies. Maar Jereno, luister nou. Je hoeft toch niet te betalen voor gezelligheid. En dat muziek op de... Oh ja, je moet betalen voor Ja, je gezelligheid. moet betalen. Sorry nou. Oké, maar op de radio, kerstliederen... Zijn dat, er? nou, De juiste zender hebben. oh. Een heleboel zenders. Oké, kijkers, je hoort het, Joni zegt ze zijn, je moet de juiste zender hebben. Maar vroeger, de stad was versierd, palmentuin, lampjes, Ja, lichtjes, dit, ja. dat. Ja. In de stad, de huizen, de poorten, de erven van de mensen. Dit is Daar maar hebben not ze- money. Nou, Ze mensen hebben geen geld. Ik heb dat niet echt veel meegekregen. Omdat ik misschien in een bepaalde roes zat. En qua wat een kerstviering is en zo. Weet je? En dat is voor mij een heel ander geval. Maar Oké. goed, Oké. qua wat ik wel een bepaalde periode weet van met de kerst. Dan weet ik dat er thuis radio aangezet werd. Dan hoor je echt de kerstliederen en Ja. zo, weet je. Dan had je een voorbereiding om naar zeg maar, naar de kerk te gaan en zo, weet je. Dan had je in ieder geval ook de versiering wat je thuis deed en zo. Oké. Maar de sfeer van de afroep is echt een, hoe zou ik zeggen? Hoe noem je dat weer? Een kerstsfeer, wat wil je Het is, zeggen? ja, het is eigenlijk, zou je zeggen, een commercial. Oh ja, het Ja, is commercieel. Het is Ja, commercieel. geworden. Ja, commercieel. Ja. Weet je. En dat is juist het vervelende van dat. Maar hoe had je het dan anders willen zien? Want Kijk, voor het, want ik voor het weet- paleis zijn ze bezig, hè? Is al klaar? Het is nu al Mooi, klaar, ja. het Kijk, is prachtig, hè? het is- Is het dat mooi? heb Oké, ik- dan ja. ga ik, Ik ik heb ga het zo gezien. filmen. Hadden we daar onze opname moeten maken, Ja, maar joh. het is Precies. s'avonds, zie je. Maar het is Oh, in de s'avonds, avond. oké. Ja, maar wat ik wil zeggen, kijk, vroeger, als ik het me heel goed kan herinneren, is het in de. Ergens in de jaren 90. In de jaren 90 kon je ergens naartoe gaan. Dan, of het was bij de assemblee, of het was bij staatsolie, of het was ergens. Oké, dan kon je van de ene naar de andere kant kon je gaan. Feestjes. Je kon naar Telestuur gaan en Ja. zo. Dan kon je daar gaan dansen, feesten, Ja, eten en ja, drinken. absoluut. Dat was Ah, de zo, moro. dat was zo een Ja. happening dat de Ja. mensen, echt waar, en wat ik ben hier naar Suriname gekomen, wat mijn ervaring is. Ik dacht bij mezelf, van normaal is het hartstikke druk in Suriname. Ja. Maar wat ik gemerkt heb, ik voelde echt eigenlijk de rust in Suriname. Het is goed, het is gemoedelijk. Maar aan de andere kant, ik had het veel drukker verwacht en Je mist die drukker feestjes, gezien. ja. Maar nu, wat hoor ik nu eigenlijk weer tussen haakjes van... De salarissen zijn nog niet uitbetaald, waardoor niet iedereen ook op straat kan gaan. Dus het is ook een issue wat Ja. ik dan zie en merk. En dat is ook niet fijn, weet je. Ja. Ik vind Nee. het een... Ja. Ja, ik vind het heel pijnlijk voor de mensen van Suriname. Weet je, ik vind het heel jammer voor jullie. Maar ik heb, nou ja. Oké. Ja, ik vind, ja, het Alma is- zeg, Alma. de feestjes, ja. Wanneer was ik hier dat ik echt bewust de feestjes heb meegemaakt? Dat was volgens mij 2019, 18, 19. Heb ik heel bewust de feestjes hier meegemaakt. Maar baka corona is alles tintje. Oh, Alles ja. is ook veel duurder geworden. Ja. Wij in Nederland Helemaal, ervaren het zelf. helemaal, Weet je wel. helemaal. Maar hier heel erg, weet Ja, je. ja. En dan denk ik bij mezelf Niet van ja. uit beeld gaan. En dan denk ik bij mezelf, van, al die feestjes hè, bij SLM, bij Suralco, of waar dan ook, die hele grote bedrijven, dat is de moro. Ja,
Oh, daar zeg je wat. Corona heeft Heel veel verpest. Heel veel stuk gemaakt. Absoluut. ja, hè? Ja. Corona brokkel aan los aan de jongen. Ja. Maar applaudie er wel. Oh, Dat wel. als je Als je genoeg valuta hebt, dan is het plezier. Oké. Ja. Eten, is het duur in Suriname? Ja. Ligt eraan wat je Ja, dat ligt eraan wat je koopt. En waar je naartoe. Maar op zich vind ik het toch nog, ik zeg het heel redelijk. Want als ik het zo zou zeggen, als je, je zegt van als je 100 euro zou wisselen, dan had je bijvoorbeeld zeg maar 50, hè, en dan zeg je 50, dan heb je dat. Maar als je eten gaat kopen, dan zit je tussen de 3,50, 4,50, maximaal tussen de 500 zo'n beetje. Dat is wat ik ervaren heb gisteren. Waar ga jij nou in Dus, godsnaam eten? en, Ik ga veel maar prettig heb voor een, toe parkeren. ik heb een portie saté van 2,50 gekocht. Ik heb een portie saté voor 500 gekocht. Wauw. En toen er goud op? een patat voor frietjes voor 2,50. Dus totaal had ik 7,50 heb ik aan eten uitgegeven. Bij En mijn iemand die drinken. niks- En mijn drinken wat ik totaal had moeten En geven. hoeveel man? Hoeveel heb ik betaald totaal? Totaal heb ik iets van, laten we zeggen, bijna 1000 SRD. Ja, één persoon. Is twee- Voor mij, het is voor mij alleen. Is bijna Ja. 22, ja, is meer dan 22 Het is bijna euro. 22,50. Ja, zo'n beetje. 22,50 is het. Ja, Nou, dat is veel geld. Dat is veel geld. dit is op zich wel veel. is veel geld. Voor een lokale... Ja. een, Is niet te Voor betalen Syrië- voor een local. Nee, Nee. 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 Want wat mij heel erg raakte is van een meneer die wilde drinken kopen. En hij had maar hij miste nog een halve kontje. Ah, chill. En, maar vind ja, ik wel op dat moment, ik ben met andere dingen tegelijkertijd bezig. En ik denk mezelf, zal ik die man wat een geven of zo, weet je. Maar ik denk, ik kijk naar de reactie van de bar, hè, de bar met die meneer. En ik zie me echt hangen. Maar op zich vind ik het heel jammer dat ik het niet gedaan heb. Maar goed, bij deze Oh, je hebt heb niet- ik het je hebt het niet betaald? Je hebt het Nee, niet ik heb, betaald? ik heb het niet gedaan. Echt Dus niet? mensen, het spijt me heel erg dat ik Oh. erover heb. Het spijt me heel erg dat ik het erover heb. Ja. Maar ik wilde alleen kijken hoe de man van de bar even ervoor stond om hem even een halve kontje of zo. Maar ja, misschien, ik weet het niet hoor. Ik vond het daar alleen al heel erg triest. Ja, het is wel triest. Hè? Ja, het straatbeeld in Suriname, wat vindt u van het straatbeeld? Prachtig. Is Suriname netjes? Is het schoon? Ruikt het fris? Zijn er zwervers? Zijn er geen zwervers? Ik zie geen zwerver. Vanaf ik in Suriname kom heb ik bijna geen zwerver gezien. Ik weet het niet hoor, maar misschien is mijn ogen daar niet op Gericht. gericht. Ik heb alleen maar zwervers gezien. Alleen maar. Ja. Dat is de overtreffende trap. Maar ik ga je zeggen, ik heb alleen maar zwervers gezien. En zwervers die komen er gewoon vooruit voor actie money, hè. Gewoon, ze hebben gewoon geen chaîne. Ze vragen gewoon eigenlijk- van, daar hebben ze misschien een 10 SRD in hand. Dame, heb je wat geld? Ik moet medicijnen kopen, want dat is tegenwoordig de haaratori, toch? Ja. Dat is het. Medicijnen. Ja. Medicijnen. Ja. Maar het ligt aan de buurt, toch? Kijk, in de buurt Ja, van het klopt. uitgaanscentrum, daar zijn de zwervers. Ja. Ja. Maar als je zo gauw je daar buiten bent, dan zie je ze bijna niet. Nee, Ja. daarom, Nee. misschien ligt het daaraan Ja, waar daaraan. ik in mijn Oké. omgeving Ze woont in een betere buurt met Oh ja, oh ja. Komen wij en zien ze ook. Ik kom erin, jij bent in Kommerwijnen, hè, Jody? Ja. Wat vinden jullie van de casino's in het land? Zijn er te veel? Te veel, Veel te veel. te veel. Ik Maar moet- ja, maar ben geen casino mens hoor. Dus, Ik ben dit jaar nog geen enkele casino, behalve om naar het toilet te gaan. Maar ik heb nog geen SRD ingegooid. Nee. En dat is, En daar ben je trots op? nou ja, ik ben aan het kijken van, ik heb de periode dat ik ben gekomen tot aan nu, heb ik al 800, iedereen mag het weten, 800 euro heb ik al gewisseld. Nou, en dat binnen is de goed. 2 dagen, 2 weken, was eigenlijk die 800 euro al op. Oké. Ja, zo Oké. snel kan het gaan. Aan eten en aan Aan kaarten, aan entreekaarten voor de feestjes. feestjes. Corona, Sabaku. Nou, die van Sabaku had ik in Nederland gekocht. Maar ga zo maar door. Ja. En eten en drinken. Ja. Nou, dan heb ik 500 gewisseld. Ik ben er nog niet eens doorheen. Nou zeg, ik zal maar jullie adressen niet opgeven, maar... Nee, Anu Bigier, hè? Ik heb alles aan me opgegeven hoor. Ja, Dan ben dat is ik oké. ondertussen ook nog gaan shoppen. Ai, mi gado. Alma die... Nee, Ik neem op maar- grote hand. Oké, maar Nee, maar dat terugkomend hoeft niet, over hè, dus dat het hoeft niet. straatbeeld. Dank je. Ik zie wel dat het
best wel netjes eruit ziet. Maar dat heeft er natuurlijk ook mee te maken. We hebben 50-jarig bestaan van de residentie gehad. Ja. De koning is geweest. koning is geweest. Dus het is nu heel netjes. Ik vind Ja. het prachtig versierd als je over de brug rijdt met al die vlaggetjes. Ja, die heb ik gezien Het is inderdaad. geweldig. Oh, dan moet ik even Alles gaan wat kijken, ja. De Ja, op nasleep afstand van heb ik de het gezien. residentie, Prachtig. ze hebben de stad echt heel mooi gemaakt. Ja. Ik beloof de kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal dat ik ga filmen. Moet kijken. Jullie hebben me gestuurd naar het plein. Ja. Ik zal Ja, het plein gaan filmen. zeker heel mooi. En, Brug over, de brug over, al die vlaggen zo. al die vlaggen zo. Ja, maar Ja. ook als je rijdt, Ja. highway, die kant op, dan zie je ook heel wat gebouwen die nog mooi versierd zijn met de Surinaamse Ja, ja, vlag. ja. Dat is mooi, prachtig. heel mooi. En vooral hier zo richting een, Anton voorbij als je Choi gaat, heb je een project daar aan de achterkant. Daar is het hebben die mensen altijd zo'n hun huis waar ze dan verlicht hebben en zo. Dus het is eigenlijk voorbij Choi, als je hier zo richting voorbij Toradica gaat, dan krijg je Choi. En net aan de achterkant van Choi heb je dan een sightsee, weet je wel. Dus Nou, een, dat, ik heb kan je heel altijd, veel, de kassa. heel veel Buurt, zien. hoor. Dat is een Ja. hele Ja, mooie buurt, hè, Ja, waar Mooie mensen buurt, echt, ja. Vroeger was het toch. Ja. Ik heb de indruk, als ik vroeger over straat liep hè, in Suriname, dan ik moest mijn neus, mijn adem eigenlijk inhouden, omdat mijn neus me eigenlijk in iedere keuken wilde brengen. Oh. Zoveel lekkere. Ik dacht dat wildplassen, Ja. wat je her en der, dat Dank heb je. je, dank Sorry, je. nee, maar ik erger me groen en geel. Hè? Joni heeft het gehad, jij hebt het ook gehad van dat de stad er prachtig bij zit. Het ziet er ook prachtig uit, ook vanwege 50 jaar en de koning. Oh, maar ja. ik zie nog steeds die wildplassers, ergernis ten top. En het stinkt gewoon. En daar moet ook naar Zijn het gekeken. vrouwen die willen plassen? Vrouwen en mannen. Vrouwen en mannen. Weet je wat, hè? Mama Jenny, weet je wat u het beste zou kunnen doen? Omgeving van de stad. Een soort toilet zetten, dat men kontjes erin kan zetten, dat men erin kan gaan en voor de mannen ook kunnen plassen. Op al bepaalde hoeken neerzetten. In Parijs hebben ze dat, weet je zet een kontje erin en je gaat erin en je gaat plassen en het wordt allemaal weer schoongemaakt. Dus dat zou best een goed idee zijn. Maar dan moet je die coin hebben, toch? En als ze dat niet hebben, dan hoe gaan ze dat doen? Dan moeten ze kunnen het wisselen. Iemand die kan daar staan om het te Maar wisselen. als ze geen geld hebben. Ze kunnen daarvoor zorgen. Ze kunnen iemand ervoor zetten, de toiletten te schoon te maken, centjes zijn er om te kunnen wisselen. Of een automaat zetten om geld te wisselen. Maar Hallo. ik denk dat het ook onze plicht is, misschien wij niet zozeer, maar de bevolking die hier woont, dat die ook vervolgens kan zeggen van, hé brada, iemand plasje ja zo toch, de maakt president. Ook dat. Dat wij gewoon een soort van Controle, corrigerende ja. houding Oh, nee. hebben naar elkaar toe. Dat is werkt ook. wel, want het stinkt wel. Ja. Richting waterkant, Zeker, richting zeker. waterkant. Ik wil hier wel een Ja, applaus sorry. voor geven. Nou, Ja. gratis ja. advies hoor, Klopt. hoef je niet naar het buitenland te gaan. Nee. krijg je gewoon. Diaspora. Goed, Ja. goed. Suriname is inderdaad 50 jaar oud geworden. Hè. Suriname is geen kind meer, is een volwassen jonge vrouw geworden. Zo, Atroa Bigisma. Bigisma. En de koning is gekomen en heeft gepraat over gelijkwaardigheid en samen optrekken en dat soort zaken. Wat verwachten jullie heel veel van een samenwerking, een relatie tussen Nederland en Suriname? Of willen jullie daar niet over praten? Ik vind vind niet dat we erover hoeven te praten, want we zijn hier niet voor politiek. Nee, oké. Zo en zo. En de koning is niet degene waarmee gesproken moet worden over politiek. Nou, dan laat ik het. Ja. Dan Ik laat wilde ik- Ja, maar ik wilde er wel Ik wat wil over wat zeggen. Ik Weet je? ja. ja. Dus ik geef jou het woord. Nou, de koning heeft één ding gezegd, meerdere dingen, maar één viel mij op. Is dat hij op een gegeven moment als grap zei van ja, rustig aan. Ja, ik vind het geen grap. Dat is eigenlijk de mentaliteit van hier. En ja, ik vind het eigenlijk een beetje negatief. Sorry dat ik het zeggen moet, maar daar had ik best wel een beetje moeite mee. Dat hij als grap maakte van ja, iemand moest wat halen en, of gaan pakken, minusapmoro. Ja, ja, En dat hij ja. zei van ja, poko. Ja, dus- nou, dus hetzelfde eigenlijk, hetzelfde spiegelbeeld wat je Ja. krijgt in de winkels. Hè? Van poko, vooral niet snel doen, het is al warm gezet en anders ga je zweten, et cetera, Ja. et cetera. Wat ik wel vind, en dat meen ik echt uit de grond van mijn hart, ik vind wel dat al die jaren
Omeyari, dat Nederland profijt heeft gemaakt van Suriname, vind ik eigenlijk dat... Maar Alma, wil je ervoor zorgen dat je goed in beeld bent? Want anders krijg ik problemen met de baas in nee, Nederland en met de kijkers. Nee, dat moeten we zeker niet hebben. Ja. Nee, maar wat ik wel vind... Dankjewel, Jody. Wat ik wel vind is dat al die jaren dat Nederland profijt, alle goeds en dergelijke heeft genomen uit Suriname, vind ik eigenlijk dat zij vanuit Nederland een bepaalde groep, club, iets dergelijks moeten plaatsen vanuit Nederland hier naartoe. En iedereen gaat het niet eens zijn met mij. Maar ik denk een soortgelijk, maar een betere versie van de Belastingdienst moeten ze vanuit een groep Cabeza mensen, moeten ze vervolgens naar Suriname sturen om dat stelsel goed in goede banen te leggen. Zodat ook dat stelsel goed uitgewerkt wordt. En misschien niet zoals Nederland uitgestippeld te zijn, maar naar Surinaamse maatstaven. Want niet iedereen verdient bepaalde mensen hebben echt een heel slecht en heel smal en klein inkomen. Maar ik denk dat stukje belastingdienst, ik denk dat die mensen, want ik vind ze heel erg slimme mensen. Ik denk dat stukje, daar kunnen ze gewoon, copy-paste hier naartoe sturen en daar vervolgens daar lering uittrekken. Dat is mijn mening. Fantastisch. Ja. Fantastisch. Wat ik hier zo bij wil zeggen, heel goed gesproken. En ja, als ik zeg van de politiek of de koning hier gekomen is of ze hebben ons hier naartoe gebracht, wherever. Ik zeg van Suriname is 50 jaar onafhankelijk geworden, zeg ik ja. En dan zeg ik, had men erover na kunnen denken van oké, rap in een rappe tempo alle dingetjes. Die ervaring heb ik niet meegekregen, hè? Dus hou me ten goede. Dat kom ik pas later, dus een maand voordat ik hier naartoe kwam, heb ik die ervaring via een documentaire heb ik kunnen meemaken. Dat heeft mij echt geraakt. Maar buiten dat zijn de kleine dingetjes waar ik zeg van, wat mijn gevoel is van, als de koning en de koningin naar hier toe gekomen zijn en ze weten, en natuurlijk weten zij wat de problematiek in Suriname is geweest en wat er ook speelt, weet je. En natuurlijk willen ze het beste van hebben in Suriname. Maar het hangt er ook van de mensen af als zij echt daarmee samen willen werken. Want kijk, als jij echt die hulp nodig hebt van Nederland, ook al is Suriname nu onafhankelijk geworden. Ik vind van als je de tools mee kan nemen om het land weer op te liften, probeer die kennis daar mee te nemen. Neem het gewoon mee. We gaan niet hatelijk doen. Laten we niet hatelijk doen en de pijn projecteren op een andere. Probeer ook de pijn naar jezelf te kijken, wat je ervaren hebt om het op een andere manier te doen. Ga niet een grootspraat dingen zeggen, maar wat ik over wil zeggen van, Nederland is hier naartoe gekomen omdat ik mijn gevoel, mijn mening is van, Nederland heeft het ook wel goed voor Suriname. Nederland die wil natuurlijk, ze begrijpen dat zij fouten, ze weten dat zij veel fouten gemaakt hebben. En juist doordat die fouten dat ze gemaakt hebben, willen ze waarschijnlijk ook sowieso een herstelfout maken. Een zorgen dat het misschien ook, sowieso ook beter kan worden voor Suriname. Dat wij, als je terug naar je land wil komen, dat je ook met gelieflijk naar je land terug kan komen. En dat Suriname ook beter kan worden. Dus mensen, kijk het allemaal niet aan de verkeerde kant. Van ja, maar de Nederlanders die komen hier om te plukken. Ze hebben al geplukt. En waar ze ook niet geplukt hebben, het doet er nu op het ogenblik niet toe. Ja. Het gaat erom nu dat Suriname, de lokaal mensen het beter kunnen hebben, een beter bestaan kunnen hebben, de rust kunnen hebben, gezondheid, de school, de wegen die een infrastructuur veranderd kan worden. Of het onderwijs is of zo, weet je. Het watersysteem, eigenlijk zou je zeggen het schoolgedeelte, dat de kinderen daar eigenlijk van de lagere school
eigenlijk vrij naar school moeten kunnen gaan. Dat moet kostenvrij zijn. Mensen die naar het voortgezet onderwijs gaan of middelbare school, dat er zeg maar een deel betaald kan worden. Ik hoop dat dit deel voor de bevolking geregeld kan worden en dat dat ook veranderd kan worden. Dat de mensen daar, in ieder geval de lokaal mensen, echt waar, dat is diep vanuit mijn hart, dat er daar rust komt voor de mensen. En dat is mijn enigste wens voor jullie allemaal. Oké, dankjewel. Mevrouw. Johnny, het is inderdaad kersttijd. Straks nieuwjaar, 2026. Als je een wens mag uitspreken voor Suriname, Wow. wat zou dat zijn? Mag ik er even over nadenken? Je overvalt me met deze vraag. Sorry, maar misschien heb je iets anders wat je toch even te berden wilde brengen aangaande dit vraaggesprek. Waterkant is mooi geworden. Vind je dat ook? Oh jee, is een persoonlijke mening. Persoonlijke mening. Het had beter gekund. Och, Ja. dat hoor ik. Nou, ik heb wel een Dat wens geeft voor Alma. 2026. Alma, Ik denk dat de Surinaamse regering er goed aan doet om de lonen hier in dit land omhoog te krikken. Zodat het ook voor de mensen te behappen is om een gewoon bestaan te onderhouden. Tegenwoordig is dat niet zo. En dit is maar Ipina. Zelfs de mensen bij de ministeries, die hebben het zwaar. Dus ik denk dat de gelden omhoog moeten gekrikt moeten worden in 2026 en 27 en ga zo maar door. Misschien moet het periodiek, stapjesgewijs moet het naar boven. Maar nu sowieso eerst een grote stap en dat iedereen daar gewoon wel profijt van heeft. Ja. Want dit is maar Goed Ipina salaris. Jasa. Ja, dit is maar Goed Ipina salaris. Jasa. Ja. Oké. Absoluut. Dat Oké. is dus eigenlijk mijn wens voor 2026. Voor de- En natuurlijk voor de eerstkomende jaren. En niet kijkend naar wat er nog in de bodem is, hè. Daar heb ik het niet over. Hè. Nee, oké. Ik heb het alleen maar over het salaris. En dan gaan we praten over die olie, wat we nog uit de bodem moeten halen. Kunnen halen. Ja, Dankjewel. zeker. Ik schakel Ja. weer over Naar natuurlijk, mij. want we naderen zo dus Ja, ja. aan het eind van Ja, ja, onze ja. talk, van Ja. onze takkie. Ik ben het grotendeels eens met Alma. De lonen moeten omhoog. Ik vind dat ik hoop voor Suriname dat ze heel erg zich gaan investeren in de toekomst, in het onderwijs. Vooral het onderwijssysteem, dat ze dat gaan aanpakken. En ook het vervolgonderwijs, dat ze dat gaan aanpakken. Zodat de kinderen hier meekrijgen wat er in de wereld gebeurt, wat er in het land zelf gebeurt en waar ze naartoe kunnen gaan. En dat ze ook een vooruitzicht hebben dat ze in dit land zelf een toekomst hebben. Ja, Dat absoluut. is echt mijn wens. Heel belangrijk. Oké. Ja. Tot slot, laatste vraag aan jullie. Ja, nou. Nee, de vraag van de toekomst voor ja, mama heeft dat helemaal uiteen gezet, vandaar dat ik er niet deze vraag gesteld heb, maar ik heb toch straks een vraag voor haar. Maar mijn laatste vraag aan jullie, ik wil het niet hebben over kinderen met telefoon, want we wonen niet hier, dus we zijn hier op vakantie. Maar mijn laatste vraag is, wat vinden jullie van de wegen? Infrastructuur, de wegen, waar je over moet rijden. Ik vind het verschrikkelijk. Ik vind het verschrikkelijk. Ja. Weet je waarom? Ten eerste. Hi Migado. Als je Paramaribo gaat bekijken, dan heb ik zoiets van, ze hebben het behoorlijk verwaarloosd. Behoorlijk. En als je kijkt naar de watering, dan is dat ook een verschrikkelijk. Ja, dat is echt Echt, een dat ramp. is echt een ramp. Het is echt Weet je, en dan denk ik bij mezelf van, hoe mooi en hoe beter hadden ze dit 50 jaar, hè? Ja. Dit 50 jaar had Suriname, Paramaribo, een bloem van ik zeg maar een kroon van Suriname kunnen zijn. Want als je bijvoorbeeld in een bepaalde een hoogte gaat kijken, je gaat naar Suriname kijken, je kijkt naar de koloniale gebouwen, je kijkt naar bepaalde dingen, dan denk je bij jezelf, hoe mooi kan Suriname niet zijn en wel zijn, doordat als zij de wegen beter gaan doen.
Het verkeer, dat mensen klakkeloos zo hard rijden. Weet je? De politie, ze mogen er best wel flitsen gaan zetten. Echt waar, ze mogen echt flitsen gaan zetten, want het is verschrikkelijk. Het is echt verschrikkelijk. En juist die dingen wat zij kunnen gebruiken om de flitsen te zetten, kunnen ze geld binnenhalen. Wat je hebt aangegeven, ook met belasting gebeuren. En dat is iets wat eigenlijk cruciaal en goed zou zijn voor het land. Oké. Want het inhalen, roekeloos rijden. En de wegen zoveel gaten als het regent. Je ziet ze niet. Hey, als je het niet ziet, Nee. hey, als je niet uitkijkt, gaat je auto kapot. je auto gaat naar de, Ja. gaat naar de Filistijn. Ik Maar vraag los me af daarvan- als Joni het helemaal eens is, wat Joni. Ja, Ik heb de dat is indruk ja. dat Joni Nee, kijk, niet met alles. Ik ben het niet met alles eens, natuurlijk niet. Ja. Ik ben een beetje internationaal georiënteerd. Ik rij in verschillende landen. Oké. En de wegen die geasfalteerd zijn nog lang zo slecht niet als op andere plekken in de wereld. Dus dat kan. Het feit is wel dat de infrastructuur beter kan, veel beter. Maar ik oriënteer me niet alleen op Paramaribo, want Suriname is niet alleen Paramaribo. Kijk Ik kan eens me aan. daar heel erg aan ergeren dat men Oké. juist alles is geconcentreerd in Paramaribo. Oké. What about al die andere plaatsen rondom, Ja, natuurlijk. overal in het land? Achoni. Hoeveel mensen gaan naar Achoni? Achoni is niet ontwikkeld, Mungo is niet ontwikkeld, Albina is niet ontwikkeld. Er Ja, is natuurlijk, zoveel- hoort er ook Nee, helemaal bij. Die horen erbij, die moeten ontwikkeld Ja, worden. zeker, En dan zeker. pas kan je praten over Ja. hoe gaat het eigenlijk in het land. Men Ja. concentreert zich alleen maar in Paramaribo. Nee, Ik maar vind niet dat kijk, dat kan. weet je, je kunt ook al zouden zeggen, we richten alleen een Paramaribo. Als je van, ik weet niet hoe ik het je uit moet leggen, maar goed, het is jouw mening, ik ben het met je eens, snap je? Maar dat weet ik, van het gedeelte die buiten de stad is, dat ook geregeld moet worden, dat het ook die infrastructuur goed is, dat de bruggen, weet je, ook goed zijn en zo, weet je, dat er daar in ieder geval ja, hoe zou ik het zeggen? De verbindingen heel goed Ja. zijn. Nou, er moet Kijk, gewoon en een dat is logica het komen. Ja, er moet een logica komen in het bezig zijn met infrastructuur. Je kunt niet bepaalde wegen wel asfalteren en dan heb je allerlei zijwegen die dan niet geasfalteerd worden. Je hebt sommige plekken zelfs, dan zijn de zijwegen geasfalteerd en dan is de hoofdweg niet geasfalteerd. Dat is zo dat is- onlogisch. Ja. Het is heel raar. Ik weet niet hoe men dacht of waarom men gedacht heeft om bepaalde dingen zo te doen. Waarom heb je die wegen zo smal gemaakt? En Ja. dat Wat ja. ik een doorn in het oog vind, is de afgelopen periode, ik zit hier pal tegenover Royal Torarica. En er zijn, en natuurlijk heeft de koning en de koningin begeleiding nodig. Maar wat mij opviel, is dat er een heleboel van die autootjes, die eigenlijk helemaal niets met die stoet te maken hebben, die hebben ook zo'n lampje met een kleurtje en een blauw licht. En dan denk ik bij mezelf, dat vind ik pas een doorn in mijn oog. Want die rijden en niet zacht hè, in de bebouwde kom, ultranga. En je hoeft je niet op een zebrapad hier in Suriname te en denken van, hé, ik heb toch voorrang. Ja, dit hè. Je gaat gewoon dood. Ja, maar dat is gewoon een doorn in mijn oog. En dat vind ik irritant. Ja, oké. Gewoon die mensen die denken van, hé, ik heb een streepje, of ik ben machtig, Ja. of ik heb een bepaalde positie. Die Ah. claimen die positie gewoon. En dat vind ik vervelend. Er moet nog veel gebeuren. Daar Er moet nog moet Heel heel veel veel gebeuren. Maar het feest gaat door. Absoluut. Absoluut, En het- zeker weten. Goed. Ja. Luister dames, ik ga jullie namens de kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal bedanken Graag voor gedaan. dit vraaggesprek. Maar niet voordat ik jullie het allen beste wensbaar toewens in 2026. Ja. Vrolijk kerstfeest straks. En nogmaals, zet hem op. Best wishes. Dankjewel. Ja. Cultura Dank TV, je. ik wens jullie ook het allerbeste. En heel leuk dat jullie dit doen, dat mensen een kijkje kunnen nemen in Suriname. Gaan jullie ook nog naar andere landen? Nou, voorlopig Suriname, we zenden uit in andere landen. Ja. We zenden uit in Amerika, in Frankrijk, in België, in Nederland en in Suriname. Wauw. Ik vind het heel mooi dat je alle eerlijke meningen van mensen uitzendt en dat mensen dat kunnen zien.
ik hoop ook, vooral voor de kijkers en de luisteraars, dat er ook wat mee gedaan wordt. Ja, Want er zijn zulke uiteraard. mooie tips. Ja. Ik heb hier vandaag ook allemaal dingen gehoord die ik normaal ook niet over straat hoor. Dus Nee, ik ben er heel blij. Ja, echt waar. Zeg Ik het ben er heel voort, blij zodat mee. we zoveel mogelijk kijkers Ja. krijgen Ja. en abonnee. Want daar, we zijn niet afhankelijk, we zijn onafhankelijk en we verdienen ons geld door eerlijke tv. En u als kijker, jullie die kijken, die geven ons een lifeline en daar houden we ons stevig aan vast. Hartstikke goed. Nogmaals, Ja. zeer bedankt. Graag Ik gedaan. ben heel content met jullie. Ik ben Yes. trots op jullie. Yes. Ja, Dank bedankt. je. Nou, Dankjewel, ik Ra. wil maar zeggen, houdoe, hou de best. Yes. Ik denk En de dat beste wensen. En de beste wensen in 2026. Ik kom even naar jullie toe en dan Ja. kunnen we dat gezamenlijk doen. Even kijken voordat ik hier met de kop sta. Even bij de dames gaan staan. Hier sta ik dan goed en wel. Dames en heren kijkers van Cultura TV Internationaal. Bedankt voor het willen kijken weer naar deze editie, deze aflevering van onze uitzending. Deze drie dames, Alma, Mau Mau en Joni, die hebben hun mening gegeven over het land waar ze, denk ik zo, als ik zo naar ze geluisterd heb, hun hart aan hebben verpakt. Yes. Ze houden van het land, daarom zijn ze er heel vaak, maar de dingen die opvallen, die vallen op. Yes. En daar hebben we over gepraat vandaag. Ja. Tante Jenny heeft een advies gehad, ik hoop dat het u bereikt en dat u er wat mee doet. Ik, Rapengel, ga u nogmaals bedanken voor het mij toelaten in uw huiskamer, uw woonkamer, slaapkamer, in de auto, de garage, in de tuin, waar dan ook. Dank u wel voor het Dank u vertrouwen. wel. Ja. Tot de volgende keer. Ja. Untambo. Oké. Dag. Fijne Bye bye. kerstdag. Fijne feestdagen. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.culturo.com for the generation them.